Stefan Koppelaar, we staan vanavond bij het Veenmuseum dat anders gewoon overdag open is. Maar vanavond iets speciaals, nietwaar? Ja, vanavond hebben we een speciale avond. De avond waarbij we de Symfonie van de Veensteekmachine, de film hebben gepresenteerd die uit de eerste fase van het project is ontstaan. De Symfonie van de Veensteekmachine is een project waarbij we het geluid van de veensteekmachine weer tot leven willen brengen. We hebben in de eerste fase zijn we op zoek gegaan naar mensen die zich het geluid nog konden herinneren. Die hebben gevraagd om het geluid na te doen. Want op dit moment is de machine, staat hier bij het museum, wordt niet meer in gebruik genomen. Het enige wat nog draait is de motor. Maar verder heeft hij een heel mooi steekraam. En dat had een heel karakteristiek geluid. Ja, ik denk dat het goed is om daar eens even naar te luisteren. Hoe hebben mensen dat ervaren? We kunnen dat zien op een filmpje. En dan ging hij naar beneden. Ja. En hoe klonk dat ongeveer? Nou. Ja. Hoor je echt, dat hoor je echt. Dat En dat was ook maar heel even. Toek, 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 tot hij helemaal bovenin was. En dan hoorde je wel die uitlaat van die motors, want die moesten zware trekken natuurlijk. En dat was ook wop, wop, wop. En als je er weer helemaal boven was, dan was dat geluid van die uitlaten weg. En dan kreeg je dat geratel van de tandwiel weer. Brrrr, tot hij weer naar beneden was. Blop, blop. Het heeft iets van blop, blop, blop. En dit waren mensen die allemaal met die veensteekmachine ooit te maken hebben gehad of hem gehoord hebben van de kant. Want hij werd gebruikt tot in de 70er jaren van de vorige eeuw, nietwaar? Ja, dat klopt. Inderdaad, tot de 70 jaar is die eigenlijk dagelijks gebruikt. En hebben de mensen die hebben hem van de kant gezien of toen ze op fiets zaten naar school toe. Maar ook zeker een aantal mensen nog overlevenden die inderdaad de machine ook echt nog met de machine hebben gewerkt. Elke dag vroeg in touw moesten en het zware werk moesten doen. Nou wordt het uiteindelijk een muziekstuk en dan ga je dat waarschijnlijk laten horen. Ja, klopt inderdaad. Er is uiteindelijk een muziekstuk en dat laten we dan wordt uitgevoerd. Er is in 1713 een verdrag getekend, dus dat is 300 jaar geleden. En daarin werd de vrede opgetekend naar aanleiding van een reeks van oorlogen die zich in de Nederlanden hebben afgespeeld. 23 juni 2013 gaan we het muziekstuk ten gehore brengen. Ik ga even praten met de componist. Ja, lijkt me een heel goed plan. Dankjewel. Juliaan Berger, jij bent de componist. Jij gaat er wat van maken. Al die geluiden die je gehoord hebt, die kun je gaan verwerken in een muziekstuk. Ja, je kunt zeggen, we gaan het geluid proberen zo goed mogelijk na te doen. Met je stem of met je instrument ga je kajoem, kajoem, kajoem motorgeluid maken of ratel, ratel, ratel van de tandwielen. Je kunt ook kijken, misschien laat je je op een andere manier inspireren. Bijvoorbeeld door water en wind, wat je natuurlijk op de plassen hier hoort. Of door de Jacobsladder die altijd maar die bakjes die omhoog gaan. Een soort toonladder die omhoog gaat en eindeloos door blijft gaan. Dat soort manieren probeer ik geïnspireerd te raken door het geluid. Heb je dat zojuist gedaan, althans iets dat er misschien op lijkt met mensen, met mensenstemmen. Maar ik denk dat je toch graag gewoon instrumenten voor gaat gebruiken, muziekinstrumenten. Ja, allebei denk ik. Dat hangt een beetje vanaf wie er allemaal gaan meedoen. Het idee is dat ik vanaf dit najaar, dus najaar 2012 tot en met voorjaar 2013, een aantal workshops ga geven. Dat kan met bestaande verenigingen, maar ook met kleinere groepen. Dus kleine bands of koortjes of dat soort groepjes. En daarin gaan we met elkaar ons laten inspireren door het geluid. En doe ik een paar oefeningen en probeer ik wat uit om de sound van die groep een beetje te ontdekken. En met die groep sounds, al die verschillende sounds bij elkaar, ga ik dan voor de zomer van 2013 een groot stuk schrijven. Dat is die symfonie. En daar komen dus de eigenheid van al die groepen komt daarin weer terug. Op dit moment wil ik ook eigenlijk niet weten hoe het gaat klinken uiteindelijk. Juist omdat ik het met de mensen en de groepen die mee gaan doen wil maken. Dus ik kijk heel goed, ik luister vooral heel goed naar hoe die groepen klinken, wat ze goed kunnen, waar hun sterkte ligt en hoe ze dat geluid interpreteren. En daardoor word ik geïnspireerd en dan maak ik het stuk. Ik begin met, hoe klinken jullie? En van daaruit, van onderop als het ware, ga ik dan een groot stuk maken.
trouwens de website vandaag geopend, hè, de lancering van de tweede fase met de opening van die website. Daar kunnen mensen naar kijken en ik heb ook het idee dat ik hoorde van op die manier kunnen ook mensen meedoen. Is dat zo? Wat ik van de website weet, ik had hem ook nog niet gezien, maar is dat je je kunt aanmelden voor nieuwsbrieven, dat je op allerlei manieren contact kunt opnemen met dus de organisatie die het doet, want ik organiseer het niet, ik ben zeg maar voor het creatieve proces. Er is gelukkig zijn er mensen die dat heel goed kunnen, die de organisatie in goede banen leiden en die mensen zorgen er dan voor dat als je mee wilt doen, dat je in contact komt met andere mensen die mee willen doen en uiteindelijk dan hoop ik je terug te zien op een van de workshops. Ja, nou. Hopelijk dat je heel veel respons krijgt via de website, maar ook in de verenigingen en van mensen die enthousiast zijn om dit allemaal met je uit te voeren. En dan horen we het allemaal in 2013. Daar ga ik wel vanuit. Dankjewel. Ja, u ook bedankt.